Het minderwaar van de aanronde dagen zitten bezoekers van het Sci-Fi Festival net wes. Voor de 5e keer wordt deze week het psychedelische festival organiseren in recreatiegebied De Grienerscher bij Ljouwert. Het is een van de gruttere Psytrance festivals van Europa. Bezoekers komen dan ook uit een grut verskaat landen. Ja, van de week werden we weer vragen van waar is Sci-Fi? Sci-Fi is eigenlijk gewoon voor iedereen. En dus het gewoon mensen. We hebben bijvoorbeeld juist ik ben hier praat, die is gewoon operatieassistent bij de UMCG. En die gaat voor haar vrije tijd gaat zij naar een lekker relaxed festival. En Sci-Fi is een heel beetje go-trance en een heel beetje kunst. Iedereen lacht naar elkaar, iedereen maakt grappen met elkaar, iedereen is met elkaar. Er is muziek, er is kunst, er is van alles te doen en het is een mooie natuur, weet je. De Groene Ster, want een prachtig gebied. De aanronde jaren kwam het festival gauw in het nijs omdat de omjouwing last hier van het lood. Daarom wordt daar nou echt de organisatie goed op tas jongen. We werken met een Municent-systeem, het wordt continu monitord. Bij de gemeente wel wat klachten binnenkomen, maar we hebben zelf 6000 brieven hebben hier in de omjouwing hebben die verstuurd. Er staat gewoon mijn telefoonnummer op, dus meestal kan je continu bereiken en we hadden nota 0 telefoontjes uit van de boeren hoe last. Sci-Fi wordt het nog om te mooi.